En die zetel had slecht gezegd. Ja, die zetel had slecht. Handelman, die moest er aanzetten. Wie aanzetten? Dat vergeet het niet. Zoom. Trek aan de snoer. Hier. Wat is dat? Oh. Wat is dat? Dat ze de kop afgezegd. Nee. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet zo is. Och, het is hem de Zeg kop me af. dat het niet waar is. Het is hem de kop af. Wat is? Help! Ik kom weg. Help! Help me! Help me! Ik kom nog een tasje. Wat is dat? Nou, blijf maar naar zo hangen. Kapot. En blijf jij eens even hier. Ik maak kapot. Je gaat nergens heen. Doe maar. Jij gaat nergens heen. Ik ga buiten. Wat is los? Help me! Ken het! Wat gebeurt? Ik ga hem vast. Wat Ik gebeurt? ken nog niet meer. Achteruit. Achteruit. Zo. Nee, dit allemaal papa. Dat is het dan. Dit allemaal zo'n Zo spiek, dat is niet te filmen. Wat dit nou allemaal wat een mens maken toch hier aan die handje in mijn glas. Dit is toch geen paradijs in mijn glas hier. Is niet te filmen, man. Hé, wat hier aan de toon heeft. Ik voel nog het op weg. Wel, heb ik een zombie toe gaat ze weg. Dat denk ik. Wat hoor, ik stiek toch allemaal. De voelde weg. Ja, maar de roetstukken weg. Phenomenal hit. Some of the work is kind of hard.
er zit zeker erin. Oh, ik heb de vuurkant erop. Voorzichtig, au, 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 au. Je hebt hem goed geraakt, hè? Je hebt hem goed geraakt. Ga je heen? Nou, ik ga naar mijn lief toe. Is dit de goede trein? Hij zegt het staat niet op je. We hebben een trein. Joep, Joep, kom. Oh, wat doen we doen? Joep. Kregeding, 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 kregeding. Oh, weg! Oh, weg! Hey, kom jongens, wat gaan man? Oh, wat zit je nog aan het doen? Kom, Simon! Snel, weg! Good morning, woman. What did you say? Sure, I feel. Je had 3 pils besteld, hè? Oh, geen grote bitter. Oh. Zijn er nog meer? Gewoon zitten ze, heb ik ze nu allemaal? Ja. Mevrouw, heb je borsthoren? Wat lief? Heb je borsthoren? Nee. Ook gezegd, anders zit ik te leeg. Wat doen we dan? Wat voor de ANWB dan maar bij denk ik was op te pikken naar. Zal niks anders opzetten. Hallo? Jij met vaginalis, verstaan hier in het veld en we hebben pech in onze wagen. Dat is een Chevrolet in de stad. Hé! Rustig jij! Oh! Dik met de kabel! Met de hand! Ja, hij is er nog wel afgezet! Handrem! Godvergeven me, de handrem kapot! Ze zijn niet vergeten met te nemen. Kan je de machine een lift geven? Ja? Kan ik er achterop zitten? Ja? Ik zeg oeh. Ik zeg ah. Ik zeg oeh.
kwamen ze door aangeschud. Oerend hard, want ze hadden van de motocross gehoord.